heren, we gaan. Hey Pelle! Hey. Kom maar eens even melden bij de veldmaarschap. Lekker bezig, Menno. Echt een heel bad hair day vandaag. Is dat er al? Nee. En zeker hartstikke goed weer voor het spinnen, hè? Geweldig. Hartstikke. Ja. Kan de macro lens op deze? Is dit iets wat jij aandurft, Pelle? Een fantastisch loopkoordje. Ik heb hem net even bij Klaas laten testen. En? Die heeft hem gekeurd. Ja, En het is een prima- best een goede loop hoor. Ja, deze. het is een ja, prima loop. Toploop. een toploop. Dit zijn paaltjes. Tot voor kort zat hij in het topsegment totdat deze uitgevonden werd. Ja. Dit is de Rolls Royce Zwitserland. onder de loep, hè? Menno, omdat je er zo aandringt. Hij vindt het wel lekker mee. Je hebt een heel gek idee. Ja, als ik even daar ga Hier om de hoek. Ja, dat is gewoon een terras. Ja, nee, dat is niet kamperen natuurlijk. Dat is gewoon een terras. Hey, wil jij vannacht nog die accu wisselen daar? Wacht, ik ga zo slapen. Ja. Ja? Op een gegeven moment zie je dat dit stopt met trippelen. Nee, dat zie ik niet meer. En dan moet je die andere erop zetten. Ja. Nee, maar Wessel blijft toch altijd de hele nacht wakker. Zullen we